Goedemiddag, het is 4 uur. Welkom bij Joert. Het is van Sportclub Heerenveen de wedstrijd van het seizoen. De hele finale van de beker, Joensjen PSV. Hoewel het Arne Snijn dik verlembaar van de ploeg uit Eindhoven, binnen de supporters positief. Het hoogtepunt in de historie van SC Heerenveen, de bekerwinst in 2009. En ik nou werd de club weer dichtbij. Supportersvereniging Nieuw-Noord werkt het zelfs al ontspandoeken voor de finale in de Kuip. Natuurlijk maar 2,5 week tussen de halve en de bekerfinale. Ja, en in 2,5 week kun je niet alles regelen. Dus we zijn nu al 6 weken bezig en we hebben inmiddels al 1300 uur in de voorbereiding gestoken. Arriva houdt rekening met een finale plak. Er staan 150 bussen klaar om de supporters op 8 april naar Rotterdam te brengen. De gemeente Ljouwert, politie en zwembad Blomketerp hebben maar een paar reacties gehad op de zedenzaak in de Ljouwerter-Wenwijk Zuiderborn. Juster werd bekend dat een 44-jarige man zijn boorfamke van zoon misbruikt had. De man wie een oppasheid van de Ljouwerterskwallen de Wienwiezer en ex-zwemleraar in Blomketerp in Frenscher. Op die beide locaties had de man geen slachtoffers maken. De gemeente had alle ouders van de tussenkwalse opvang een brief geschreven. Daar hebben ze 12 telefoontjes op gekregen, maar dat ging net op gevallen van misbruik. Op de squallen is wel een soort onrust. De directie zal daarom alle ouders nog een brief sturen. Er werden voor eerst geen informatie jong Berlijn. De politie had een 16-jarige Ljouwerter aangehouden voor een misleide oorval op een tankstation in Ljouwert, eind hier. En beelden van de bewakingscamera's binnen juster vertoond in het tv-programma Opsporing Verzocht. Op 12 december bedriegen de jongen een mijnwerkster van het tankstation onder de Hazenstreet in Ljouwert met een mes. De vrouw had de jongen voortgestuurd en de politie bellen. Van de morgen kreeg de politie telefoon van mensen die de jongen herkenden op beelden van Opsporing Verzocht. Zij bebeelden ik wel zien kon, het is net een overvaller met een protte ervaring. Hè. Hij liet hem ook voortsturen. En het is ook net een jongen met een groot crimineel verleden. Dus we willen heel graag weten waarom had hij dit gedaan. Waarom, wat is de oorzaak? De oorval maakte een grote indruk op de mijnwerkster. De jongen had hem zelfs bij de politie melden op advies van zijn omjouwing. Het Noordelijk Filmfestival in Ljouwert gaat dit hier net terug. De organisatie slacht een hier oer vanwege de verhuizing van het filmhuis naar het Nijfries Museum. In maart 2013 is die nijbouw klaar en wordt er een Fries-Nederlands filmfestival georganiseerd. En in november wordt dan de 24e editie van het Noordelijk Filmfestival houden. Friesland krijgt mogelijk wel een eigen internet-extensie van .frl. Het bedrijf mijndomein.nl wil investeren in .frl. Ze denken dat particulieren en Frieske bedrijven er wel belangstelling voor hebben. In februari wierst een provinciale steden een vaststel van deputaire steden voor een FRL-extensie aan, omdat het te volle oerheidsgeld kostte. Verkeersbedrijf Connection is botteloorsteld dat ze het busvervoer in een grutpad van Friesland verlengen. De provincie had het busvervoer de komende jaren gunt aan Arriva. Arriva neemt aan dit jaar het busvervoer in Lat- en Zuidwest-Friesland en in Ljouwert oer van Connection. Nevens de provincie had de concurrent een beter aanbod dienen. De grote teleurstelling van Connection. Wij zijn namelijk heel erg van overtuigd dat we een goed bod hebben neergelegd met een hoog kwaliteitsniveau binnen de gestelde financiële eisen. Ja, enig idee wat Arriva dan beter heeft gedaan? Nee, dat zijn we nu aan het onderzoeken. Want jullie kunnen nog in beroep tegen de gunning. Gaat dat ook gebeuren? We moeten eerst even kijken wat de uitslagen zijn. Daar kun ik eigenlijk nog niet zo heel veel over zeggen. Arriva neemt ook de buschauffeurs oer van Connection. De bussen, waaronder de ongeveer 100 speciaal ontwikkelde Frieskes net, die worden veromkocht door bussenbouwer VDL. Reetriedster Marit Leenstra docht net mee aan het wereldkampioenschap afstand in Heerenveen dit weekend. Leenstra rekke blessure aan haar ankel bij de training orne wieken. Na een paar dagen rest liep het deelname dochs mogelijk, maar na een trainingrondje op het ijs moest Marit haar op advies van haar fysiotherapeut dochs weer omloeken. Dus ja, ze staat echt bijstust en als je dan merkt dat in vorige week eigenlijk steeds beter in vorm komt en dat het steeds beter gaat. En als dan een blessure opronst en bij mij was de dwangkast en dat wel zoer. Sluiten we al met het waar. Vannacht is het vrij helder. De temperatuur zakt naar een graad of 4. En morgen wordt een echte maartjaarsdag met zinnen en temperaturen tussen de 16 en 17 graden. Dus dit een matige, ontkrachtige eerste wind. In ons weer het Frieske Nijs, dadelijk naar Heer, K-route en 180 graden. En Joert er weer om 6 uur. Graag ontdaan.